Friesland op het Tessa. Ja, dat was wel natuurlijk gewoon. Hoi, ik ben Amanda en ik werk op Friesland op 3. Hoi, ik ben Jimmy. Dus en ik ben hier in Nederland Ingrid. En ik ga hier naar school en toen lag ik in slaap. Omdat Gavin zat waar grapjes maken. Maar meer ga ik net zo vertellen. En de volgende keer. Doei!